Ik denk niet in een carrière of zo. Ik denk meer in wat ik zelf nog zou willen doen of met wie ik nog zou willen samenspelen of op muziek willen maken of welke onderwerpen ik graag zou willen behandelen. Yes, gaan we doen. Ja. Wij staan met z'n drieën voorin, dus dat kan gewoon wel. Ja. Integrate Wide Open. Met een kinderkoor gespeeld, dat is heel leuk. Ik heb Oerol gespeeld. Nou, ik heb dit jaar 3 keer in Paradiso gespeeld. Ik heb het voorprogramma van Chris Christofferson gedaan. Le Guess Who Festival, wat ik ook echt heel tof vind. Wat ik wel heel leuk vind, is dat ik ook het is heel breed of zo. Ik kan op een vrij alternatief festival, kom ik wel uit de verf. En het kan ook gewoon, ik heb ook eens in het bejaardenhuis in Middelburg opgetreden. Tony Dieleman treedt op onder de naam Broeder Dieleman. Hij speelt folkmuziek in het Zeeuws-Vlaams over Zeeuws-Vlaanderen, zijn overleden moeder en religie. Dieleman brak daarmee nationaal door en speelt op podia door het hele land. Wat ik wel door had, maar toen was de album al gemaakt, toen ik het luisterde dacht ik wel van, het is wel beter geworden dan ik had gedacht. Dus toen dacht ik van, maar dan kun je dus ook gewoon wel de boer mee op. Dus dat heb ik wel bewust gedaan dan. Maar het lag niet daarvoor in mijn intentie. Nee. Ah, kijk eens. Ben je die? Ja, die wil ik wel. Zit er wel alcohol in? Even checken. Even kijken. Ja, ik ga geen malt drinken. Ben je op zoek naar gesorteerde M&M's? Dat kan wel. Nee, bier. Hier, ik wou dat er M&M's waren. Ik heb zelf zin. Oh shit. Geen chocola. Heeft broeder Dieleman bijzondere eisen? Nee hoor, geen enkele. Speciaal bier. Speciaal bier. Eentje. Eentje de man. Dat is toch keurig, hè? Ik ben gereformeerd opgevoed. Dus dat is een taal die ik goed ken. Die ik mijn eigen heb gemaakt. Als kind. Maar het is niet per se religieuze muziek. Het is, religie is een mooi middel om dingen te maken die het dagelijks leven overstijgen. Met spaas en planken graven we een mooi recht graf iedereen. Nou, we zijn aan het soundchecken in de grote stad Amsterdam. En deze Dick en Bento doen het geluid vanavond. En die weten alles hoe die werkt en die sluiten het voor ons aan. En ja, dan hoeven wij alleen maar te zingen. En dan gaan we alles even luisteren of alles even goed staat zo meteen. En dan, Is het spannend voor jou om in Paradiso te spelen? ja, waarschijnlijk wel. Maar ik vind het altijd wel spannend om op te treden. Maar ik vind het ook heel leuk. Het is de derde keer dit jaar. Dan hebben we ze allemaal alle 3 de podia gehad. Ja, maar het is een leuke plek hoor. Ik vind Willem, de programmeur, is een leuke man. Iedereen is heel vriendelijk. En het komt als sneeuw. Het komt als sneeuw. Maar het bestaat niet echt. Een soort met van alternatieve muziek in dialect of zo. Dus in het Zeeuws is dat er niet echt. Nee. Dus het zal wel, volgens mij zoeken mensen wel naar, nu de wereld maar groter en groter wordt, naar iets ja. Ik wilde zeggen authentiek, want dat is een raar woord. Wat authentiek is heel lastig vast te stellen. Dus ja, regionalisme. All that you held sacred lays down and does not bend. Just remember, death is not the end. Not the end, not the end. Just remember, death is not the end. Nou, ik voel me niet echt zenuwachtig, maar wel gewoon, ja, gezonde spanning noemen ze dat volgens mij. Wordt er nou vreemd tegen u aangekeken hier als Zeeuwse dialectzanger? Nee, volgens mij niet. Nee, ik krijg
Niet echt ook. Nee. Het is ook wel een niche of zo dan, hè. Dus, het bestaat verder niet echt. En ik wil een paar clichés van de provinciaal bevestigen. Gewoon. Nee, er was één grap die vond ik supergoed. Dan gaan we de grappen voorbespreken, die we gaan maken. Ook wanneer? Ja, en dan komt iedereen erachter dat wij niet origineel zijn met onze... Dat we in Zeeland geen stroom hadden. Ah, die heb ik maar één keer gemaakt, hè? En het komt als sneeuw. Komt als sneeuw. En het komt als sneeuw. Ik denk dat het misschien ook iets te rare muziek is voor in Zeeland. Het is toch, ik weet niet, het is toch textueel en ook misschien qua klanken zo wel niet per se geëikt of zo. Nee. Maar de eerste reactie van Omroep Zeeland was een hele mooie. Die zei, we kunnen je niet verstaan, jammer. Dat was de eerste reactie. Dus dat is wel, daar moest ik overigens erg om lachen. Maar dat is wel typisch of zo. En misschien is het ook wel zo dat in Zeeland dingen, dat het wat langer moet duren voordat je jezelf in Zeeland bewezen hebt. Enfin, ik hoef mezelf ook niet te bewijzen of zo. Het is gewoon... Maar ik weet wel dat ik hier meer publiek trek dan in Zeeland. Ja. Ik had al best veel vooroordelen over Amsterdam, maar ik vind het best leuk. Druk. Al een beetje druk. Ja. Ik voel me volledig Zeeuws-Vlaming van binnen. En ik merk pas na het album ook pas hoe er dan op gereageerd wordt. Dus waren er denk ik 20 Zeeuws-Vlamingen in Paradiso in de zaal. Dus dat is wel fascinerend dat dat inderdaad die hang naar die in die tijd wel leeft of speelt. En dat heb ik dus bij mezelf dus ook gewoon, dus daar komt het ook wel uit voort. Dus ik vind het wel leuk om daar meer mee te doen. Het fascineert me ook wel. Het gaat me ook echt aan het hart. Het is zo warm, een schone dag. Ik zie het allereerste licht. Vannacht was alles donker, zag ik het laatst van je gezicht. Een man in een zwart pak graaft ergens stille graf. En 7 kilometer verder vaart een schip de Schelde af. Alle vleugels van de zee vliegen langzaam bij je mee. Witte rijen, pelikaan, Schelde wordt nu de Jordaan. Sommige mensen vinden het te donker of te veel religieuze verwijzingen erin. Dat kan mensen wel eens, of dat ik niet altijd even zuiver zing. Maar ik vind zelf, ja, het komt eruit zoals het eruit komt. Ik heb daar niet heel veel verder... ja, ik kan het niet mooier maken dan het is. Het is maar 7 kilometer naar het beloofde land. Boven ons een witte reiger, zilverspaar in mijn hand. Een boer die aan het werken is, drinkt je laatste roede. Dat hij als we langs gaan, stilstaat en zijn pet afdoet. En alle vleugels van de zee vliegen langzaam met mij. Een witte reiger, pelikaan, Schelde wordt nu de Jordaan. Het is, als dat gebeurt, is het niet altijd makkelijk om daar heel vaak over te hebben. Of dat is eigenlijk heel vaak een heel privé iets. Maar op deze manier kan ik er toch gewoon aandacht aan besteden. Ook al is dat misschien voor iemand die luistert niet altijd per se, hoeft dat niet altijd per se het onderwerp te zijn. Maar ik vind het wel fijn om het zo levendig te houden. Of aan te denken. Ja. Ik eer haar er wel mee. En dat vind ik heel mooi. Ja. Maar nu zien de seizoen van mist die komt aan. We zitten en we wachten op de dingen die komen gaan.
heb wel de drang om dingen op te schrijven en ze te zingen. Dus dat is eigenlijk het doel. En ik vind het ook leuk om op te treden. Hoewel ik dat ook wel beperk. Ik speel ook niet 3 dagen in de week. Ook omdat ik het anders zou ik het wat minder kunnen menen, denk ik. Dus ik wil het wel graag menen. En de nacht was nog echt donker. Wie de geheim bezocht. Nu branden fakkels, Lovenpolder. Het licht aan ons de welvaart bracht. Het is eigenlijk het enige liedje wat echt wat Zeeuws-Vlaanderen echt als onderwerp heeft. Bij mijn andere liedjes is Zeeuws-Vlaanderen zijn of het landschap of wat universeler en wat meer gewoon een vorm of een backdrop of zo, de achtergrond. Maar dit gaat echt letterlijk over Zeeuws-Vlaanderen. We zitten en we wachten op de ding die komen gaan. Dankjewel.